Nog geen ierling waard de vestiging van Novo Electric iepen in Ljouwert. Het moest het sleutelbedrijf worden voor de ontwikkeling van elektrische auto's. Maar nu stiet het bedrijf leeg. En Soenius is kennen dat het Friesland Development Fonds een grote flater maken had door een soort yield te steken in Novo Electric. We hebben het bedrijf uitermate goed bekeken van tevoren. We hebben een fondsmanager die het hele businessplan echt keer op keer doorloopt met de mensen van het bedrijf, maar ook met andere mensen om ons heen. Dus ja, is het een fout als een ontwikkelbedrijf investeert in iets of iemand en het gaat niet goed? Nee, dat is juist, dat hoort erbij. De directie van Novo Electric zei het oer oordelwieken maar nijs te komen over haar activiteiten in Ljouwert. En van dat nijs zal het afhangen als zij haar subsidie houden kunnen. Als gezegd wordt van we gaan Leeuwarden of we gaan Friesland verlaten, ja, dan is het niet meer de positie van de Friesland Development Fonds om daarin te investeren. Dus dan gaan we dat geld terugvragen. De gemeente Ljouwert had €350.000 aan subsidie in Novo Electric stutsen. Zij willen pas vreed reageren op het leegsteken van het bedrijf.